Ja, gewoon het draait veel om de zaak natuurlijk. Als jochie van 3 kroop hij al over de vloer van de bakkerij en werd dan verwend door oma Korteweg. Inmiddels is hij een van de 3 eigenaren samen met de broers Korteweg die de 5 zaken in Dordrecht bestieren. Hoe hou je het gezellig aan de familietafel en hoe boks je op tegen de grote winkels die toch ook allemaal brood verkopen? We gaan in gesprek met Dirk-Jan Korteweg, een van de 3 eigenaren van de 80-jarige familie Korteweg bakkerij in Doerwam. Dirk-Jan Korteweg. Hoe oud was jij toen jij in de zaak rondkroop? Rondkroop? Rondliep, dat is dan vanaf een jaar of 3 natuurlijk. Maar ja, ik heb het ook wel kruipend onderzocht. Ja. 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 En wat herinner... Dat was wel bij opa en oma uiteraard. Maar... Ja. Ja. Wat herinner jij je van die tijd van de bakkerswinkel van Korteweg? Heel klein, ja, het is heel knus. 44 jaar geleden dan voor jou? Ja. Ja, klein, knus en altijd grote drukte bij oma natuurlijk. Opa en oma waren altijd druk bezig en er was altijd wel rumoer in de tent. Ja, en dus. Opa en oma, dan heb jij het over, waren dat de eerste generatie? Dat was de eerste generatie van Korteweg in Dubbeldam. Ja. Ja. Ja, en toen was jouw vader ook al werkzaam in de... Ja, mijn vader was... Ja, eigenlijk, ik weet niet beter dan dat mijn vader inderdaad in de bakkerij werkte. En mijn moeder zelfs ook. Wij woonden toen uiteraard niet bij de bakkerij, maar in de Baron van Boetselenlaan in Dubbeldam. En ik kan me nog herinneren dat ik op 1 of 2 dagen in de week alleen uit school kwam. Als kleuter. En dat mijn moeder dan later in de middag thuis kwam. Die was dan aan het werk? Die was dan in de winkel aan het werk, ja. Ja. En de winkel zelf, schets me een beetje een beeld. Als je als kind zo'n bakkerswinkel, dat is natuurlijk, dat doet iets. Hè? Dat ruikt lekker, daar gebeurt van alles. Ja, altijd snoepen bij oma natuurlijk. En wij gingen ook wel zelf lopend of op de fiets naar oma. En dan mochten we altijd een boodschapje doen. En oma was echt iemand die kon je wel verwennen. Dat deed ze in de winkel ook trouwens. Daar hoor ik nu nog mensen over. Ja. Dus. Ja. Er wordt nog over gesproken. Ja, over, ja. Spreken echt nog steeds mensen. Mijn oma zou nu 105 of zo zijn, denk ik. Ja. Maar er zijn echt nog mensen die haar ook nog steeds kennen en die er af en toe op terugkomen in de winkel. Ja, want dat is volgens mij een hele trouwe klantenschaar als je het zo moet bekijken natuurlijk. De hoofdvestiging hier voor jullie in Dubbeldam. Ja. Sommige mensen die hier al hun hele leven, denk ik, hun brood komen halen. Zeker nu natuurlijk met dit jubileum spreek je ook heel veel mensen. En die vertellen dan hoeveel jaren dat ze al klant zijn. En mensen die zeggen van, ik ben hier net na de oorlog komen wonen. En dan krijg je hele verhalen voor. Ja, dat is ook een beetje het leuke van onze winkel, ons soort speciaalzaak. Ja, mensen komen daar al jaren. Ja, er zijn mensen die komen gewoon elke week even een verhaaltje doen. Ja. Is dat ook de kracht, denk je, van zo'n bedrijf in een dorpskern als Dubbeldam? Ja, onder andere. Je hebt een sociale functie natuurlijk. Ja, het is voor mensen gewoon een soort dagelijks uitstapje. En daarnaast is natuurlijk, je product moet wel het waard zijn om daar moeite voor te doen. Ja, dat kan zeggen, er is tegenwoordig natuurlijk concurrentie genoeg. Aanbod voor iedereen genoeg, ja. Ja, precies. Ja. Want bijvoorbeeld als zo'n dag als vandaag zie ik hier uit de verte al de broodbus staan. Ja. Is dat al een mindere dag vandaag voor jullie? Nee. Eerlijkheid, je vindt het niet leuk dat zoiets er is, maar aan de andere kant... Ja, voor elk product is een markt. Ja. En goed, de broodbus verkoopt dus blijkbaar producten aan mensen die misschien minder te besteden hebben. Of ik kan me heel goed voorstellen als je een groot gezin hebt. Ja. Ja. Als je dan opgroeiende pubers hebt en die eten per persoon een brood per dag. Ja. Ja. Dan moet er ook wel onderscheid zijn in kwaliteit. Ik vind het leuk, je stipt even pubers aan, ben jij natuurlijk ook, met 3 broers ook puber geweest. Waren jullie toen ook nog
bezig met de zaak in die leeftijd? Of moet ik het zo zien dat je een heel ander pad hebt gehad en uiteindelijk weer terug bent gekomen in die zaak? Mijn tweelingbroer Jaap is eigenlijk altijd, die heeft altijd geroepen, ik word bakker. Ja, we moeten even een stukje hier voorzichtig. We gaan die kant op. Even vluchten voor het piepgeluid. Jaap heeft altijd geroepen, ik word bakker. Ja. En Henk en ik eigenlijk niet. We waren ons wel altijd bewust van de zaak in de zin van... Er draaide heel veel om de zaak natuurlijk thuis. Ja. Ja, mijn ouders hebben altijd hard gewerkt. En daar hebben wij ook van mee mogen genieten uiteraard. Maar er zijn ook wel mindere kanten aan geweest dat er bepaalde dingen gewoon... Ruzie aan de keukentafel over de omzet? Nee, niet echt. Maar wel, ja, er is natuurlijk altijd wel iets wat meespeelt. En mijn ouders waren samen werkzaam in de zaak. Dus het ging altijd wel over de zaak. Ja. Dat wel, ja. Want dan heb je dan, wat komt er dan voorbij? De crisis in de jaren 80? Er zijn natuurlijk verschillende periodes geweest. Ik denk niet dat je dat als kind heel erg meekrijgt. Dan ben je daar niet mee bezig. Ja, je merkt natuurlijk wel dat als er bepaalde zorgen zijn, ja, dan merk je daar wel wat van. Maar ja, of dat ik echt van crisis iets gemerkt heb, niet. Maar ja, gewoon het draait veel om de zaak natuurlijk. Ja. Wanneer is dat vonkje dan wel gekomen? Dat je zei van, voor jouw ene broer was het altijd al wel dat hij zei, ik word bakker? Jaap wilde altijd al bakker worden. Die liep ook altijd in de bakkerij. En Henk, de oudste van ons drieën, die is eerst gewoon ergens anders gaan werken. En die had een logistieke baan. En op een bepaald moment ging dat eigenlijk bij hem om. Ik denk dat het een beetje bij mijn ouders vandaan kwam. Het werd een beetje te groot. Ze kregen begin van de jaren 80 de vierde winkel in het Nevencentrum in de Stadspolders erbij. Ja, ja. Toen werkte mijn zus nog bij mijn ouders in de zaak. Maar die had trouwplannen en die zou dan met haar man meegaan, zeg maar. Ja. En in die periode is het eigenlijk een beetje gekomen dat Henk erbij kwam. Jaap werkte toen nog bij een andere bakker, gewoon om het vak goed te leren. En wat deed jij? Ik ben in de horeca begonnen. Okay. En ook echt met het doel eigenlijk om in de horeca te gaan. Meer een restaurantkant of café? Ja, ja. Daar ligt ook nog wel steeds heel veel van wat ik mooi vind, zeg maar. Ja. Alleen ja, horeca is lastig als je ook ideeën hebt om een gezin te stichten natuurlijk. Ja, horeca en gezin is een lastige combinatie. Dat is niet de perfecte combinatie. Ja. Dus maar het trekt nog steeds en wij leveren heel veel aan horecabedrijven. En ja, dan kun je natuurlijk met je afnemers ook wel heb je ook hele leuke contacten over. Ja. Dus we hebben allebei een mooi vak. Dus, en toen zijn jullie met z'n drieën eigenlijk erin gestapt? Ja. Hoe lang is dat nu geleden? Wij zijn in 1993 hebben wij een aparte firma opgericht. Okay. Ja. Mijn ouders hebben nog een jaar of vijf meegedraaid. En elk jaar gewoon een afnemend belang. Zo hadden we dat zo afgesproken. En die zijn er... Eind 90er jaren zijn ze er echt helemaal uitgestapt. Ja. Verdienpensioen. Verdienpensioen, ja. Ja, precies. Ja. Ja. En wat zijn nou jullie uitdagingen op dit moment? Je zegt zelf al net even tussendoor... Het is niet per se een makkelijke tijd. Je moet goed blijven kijken naar wat gebeurt er om je heen. Jullie hebben nu aardig wat zaken om op te letten. Dus wat is voor jullie de uitdaging, zeg maar? Hoe ga je, zoals je in de krant mooi zei, we maken het wel vol tot 100 jaar. Ja. Dat is je natuurlijk gegund. Maar wat moet je doen om dat ook daadwerkelijk voor elkaar te krijgen? Ja, heel goed in de gaten houden wat de markt vraagt natuurlijk. Ontwikkelingen op de markt. Wat nieuwe producten. Blijven we brood eten? Ja, absoluut. Dat wel? Absoluut, ja. Maar ander brood? Gezondheidsclaims worden natuurlijk steeds meer en meer sterker. Mensen moeten steeds meer willen steeds meer weten over wat eet ik nou werkelijk. Ja, en daar kun je als speciaalzaak natuurlijk
vooral heel sterk mee onderscheiden. Onze lijnen zijn natuurlijk veel korter dan een fabriek die brood bakt en het ja, aan diverse aanbieders levert. En ja, die medewerkers die weten er niet zoveel over te vertellen dan degene die het zelf maakt. Dat is natuurlijk ook het sterke van ja, ons vak, onze ambacht. Ja. Wij maken het zelf, dus ja, we weten vanaf water en meel tot eindproduct exact wat er in de tussenliggende periode gebeurd is en wat er wel en niet in zit. En kun je met, is jouw verwachting, kun je met vijf zaken zoals jullie ze nu kun je ook op blijven boksen tegen de supermarkten? Die natuurlijk. Dat is nog blijft mogelijk? Dat is heel goed te doen. We hebben ook nog een paar jaar een winkel in Alblasserdam gehad. Die hebben we uiteindelijk toch verkocht. Ja. Omdat het logistiek gezien eigenlijk ben je dan weer net te ver daar vandaan. Ja. Als ik hier vandaan naar de winkel in Alblasserdam wilde, dan was ik al gauw een half uur onderweg. Nou, dat is gewoon te lang om even snel iets voor een klant te brengen of iets bij te bestellen, weet je wel. Maar ja, zo hier, die vijf winkels in Dordrecht, je bent overal binnen 10 minuten. Ja, wat dat betreft is dus wel voor jullie heel helder dat je niet verder gaat uitbreiden dan de zaken in Dordrecht. Jullie willen het met z'n drieën echt hier op dit niveau blijven doen. Zouden er nog plannen met een buitenstad doorgaan en daar zouden winkels komen, dan... je weet niet hoe het dan is uiteraard, maar... Ja, dat op het eiland van Dordrecht, dat zou nog wel eens een mogelijkheid zijn. Maar waar dat dan zou worden, ja, zou ik nu niet kunnen zeggen, nee. Hey, we komen aan bij jullie hoofdvestiging. Wat gebeurt er met je als je zo bij je zaak komt? Word je er nog steeds blij van? Ja. Ben je nog een klein beetje dat jochie van zeven? Daar blijf ik wel trots op, ja. Er is weinig meer te zien van hoe het vroeger was, zeg maar. Het is wel een heel mooi, prachtig oud pand. Het is ook een gemeentemonument. Dus daar zijn we best een beetje trots op. Maar het is gewoon leuk. Je legt wel mijn hart. Ja. Ja. Het hart van de familie Korteweg hier in het pand. Nou, we gaan eens even binnenkijken. Misschien hebben ze nog wel een worstenbroodje voor ons. Lekker. We kunnen niet verwend worden door oma, helaas. Nee, dat is oma is er niet meer, helaas. Hoi. Wij met de geuren en kleuren van de bakkerij van Korteweg nemen wij afscheid van u voor deze uitzending. Natuurlijk veel meer in gesprek met Kijk Even op de website, ook voor veel meer leuke filmpjes. RTVdordrecht.nl, tot de volgende keer.